Ja. Ik ga even voorlezen vanavond. En ik ga even mijn bril opzetten, want anders zie ik niks. Oké? Nou, even dan. Het boekje heet Ik vind je lief, opa. Kleine beer en opa beer lopen langs de rivier. Als kleine beer ineens een vis in het water ziet zwemmen. Snel, opa, roept hij. Hij rent de rivier in, vangt de vis en laat de vis trots aan zijn opa zien. Opa beer glimlacht. Je bent snel, kleine beer, zegt hij. Ik kan me nog herinneren dat ik net zo snel was als jij. Hij loopt rustig de rivier in en draait zich om naar kleine beer. Mijn benen waren toen net zo sterk en snel als die van jou, voegt hij eraan toe. Maar nu weet ik er een handige manier om een vis te vangen. Echt waar, opa? Vraagt kleine beer. Hoe dan? Kijk, zegt opa. Omdat ik nu minder snel ben, ga ik midden in de rivier in de stroomversnelling staan. En hij stopt bij een rots. Ik blijf nu heel stil en geduldig wachten tot er een vis uit het water springt. Zo in mijn mond. Wauw, roept kleine beer. Wat ben jij handig. Ik vind je lief, opa. Dan zeilt er opeens een adelaar naar beneden. Met zijn vleugelslag verwart hij de berenvachten. Ze zien zijn scherpe klauwen. Kleine beer klimt van schrik meteen hoog in een boom. Opa beer lacht. Ik kan me herinneren dat ik net zo goed kon klimmen als jij, zegt hij. Mijn armen waren toen sterk, maar nu hoef ik niet meer te vluchten. Echt niet, opa, vraagt kleine beer. Hoe doe je dat dan? Nou, zegt opa beer, ik ben nu dapperder. Als de adelaar weer langs vliegt, geeft opa een diepe schorre brul. Brrr, de adelaar vliegt snel weg achter de bergen. Wauw, roept de kleine beer. Wat ben jij dapper. Ik vind je lief, opa. Ze lopen verder tot ze bij een helling aankomen. De grond is daar zachter en dieper. Kijk, opa, zegt kleine beer. Ik kan heel goed een hol uitgraven waar ik mijn winterslaap kan houden. Kleine beer gaat zo hard dat de grond alle kanten opvliegt. Opa beer glimlacht. Ik kan me nog herinneren dat ik net zo goed kon graven als jij. Toen had ik nog scherpe klauwen, maar nu weet ik een betere manier om aan een hol te komen. Echt waar, opa? Volgens de kleine beer. Maar hoe overwinter jij dan? Ik ben nu slimmer, zegt opa beer. Ik hoef alleen maar op zoek te gaan naar een holle boom. Hij loopt voor kleine beer uit door het bos. Kom maar mee, roept hij en hij brengt kleine beer bij een enorme boom. Midden in die dikke stam zit een klein gezellig holletje. Wat weet jij veel, lacht de kleine beer. Ik vind je erg lief, opa. Kleine beer kijkt op naar opa beer. Denk jij dat ik ooit zo dapper en slim word als jij? Vraagt hij. Natuurlijk, antwoordt opa beer. Ik zal je eens leren hoe. Kleine beer knikt. Ja! Opa beer neemt de kleine beer mee naar een stroomversnelling en leert hem hoe hij op een handige manier een vis vangt. En op een dappere manier een adelaar verjaagt. Kleine beer leert snel. Dan begint het te sneeuwen. Het is tijd dat we een lekker holletje voor ons tweeën vinden, zegt opa. En hij helpt kleine beer een slimme keuze te maken. Kleine beer kruipt lekker dicht tegen opa beer aan. Hij heeft het erg naar zijn zin. Ik vind je lief, opa, lacht hij. Opa beer strijkt kleine beer tegen zijn haren in en maakt er een warboel van. Ik vind je ook lief, kleine beer, zegt hij. Nou, dat was het verhaal van de kleine beer en opa beer. En natuurlijk is opa beer heel lief, maar kleine beer, Evie beer, is ook heel lief. Nou, lekker slapen zometeen en welterusten. Daag!